Goedemorgen mensen. Je zullen denken, waar is dit nou weer en wat mag hier nou weer? Dat ging je zo onthullen, want het is hier een bijzondere dag. Het is hier Thomasje 21 mei. En waarom is dat een bijzondere dag? Nou, dat weet de heer Boers maar wel, dacht ik. Die is hier dit jaar. En je weet hoe oud ben je het worden? 84 jaar, allemachtig hè. Mooie leeftijd, geweldig, ja. Nou, en wij verzinnen eigenlijk echt dit hier 84 jaar. En daarom komen wij even op visite, want de meeste 84 worden. En ik heb een cadeautje voor jou, en dat moet ik heel graag een rondetje. Van hartelijk gefeliciteerd. En ik hoop dat jou nog heel veel jaren met mij kennen. Dat wil ik oud worden, hè? Ja.